Terwijl statushouders een deel van het personeelstekort kunnen oplossen, is gebrekkige kennis van het Nederlands een struikelblok voor veel werkgevers. Er komt wel heel wat bij kijken, maar als je dat goed invult en je investeert erin, dan loont het zeker de moeite om dit te doen. Daar ben ik er positief over. Straks meer daarover uiteraard, net als over dit. Trapeze-act boven het kanaal door Zuid-Beveland. En een run op brillen voor de zonsverduistering. Goedenavond. Statushouders komen maar moeilijk aan het werk. En dat komt vooral omdat het lastig is werkgevers te vinden die de deur open willen zetten voor deze groep asielzoekers met een verblijfsvergunning. Blijkt uit onderzoek van de HZ. HZ Kenniscentrum Zeeuwse Samenleving doet onderzoek naar de samenwerking van vluchtelingen en werkgevers in dunbevolkte gebieden, zoals in Zeeland. Studenten van de opleiding Social Work waren hier ook bij betrokken. En wat blijkt? Het grootste struikelblok is de taal. Het gaat vaak over communicatie met personeelsleden op de werkvloer, op de plant. Maar dat gaat bijvoorbeeld ook over veiligheidsvoorschriften. Die dan moeilijker zijn om in een andere taal over te brengen. Dus dat zijn dingen waar ze als eerste tegenaan lopen. Maar wat ik ook hoor is dus dat ze niet goed weten bij wie ze moeten zijn als ze dus werk willen maken van deze doelgroep. In mijn onderzoek is eigenlijk heel erg opgevallen dat motivatie niet per se het grootste dilemma was. Maar dat het vooral ging over dat informatie niet toereikend was voor staatshouders zelf. En daar gaat Orione Zwalcheren mee aan de slag. Zij begeleiden statushouders richting werk. En net als in het onderzoek zien zij ook dat bij de statushouders de motivatie niet het probleem is. Het is juist lastig om werkgevers te vinden die openstaan voor de doelgroep. Nou, in Domburg zijn ondernemers die wel aan de slag zijn gegaan met die uitdaging. Het is natuurlijk ook een goede kans voor die mensen om hier te integreren. Dat merken we wel, zeg maar, dat die mensen eigenlijk heel blij zijn dat ze hier een stukje onderdeel van de maatschappij mogen zijn, zeg maar, en zo kunnen integreren in de maatschappij. Natuurlijk is er een taalbarrière, natuurlijk is er een cultuurverschil, maar dat gaat eigenlijk, naarmate de tijd vordert, gaat dat steeds beter. Bij de supermarkt werken nu 3 statushouders. En wat doe je hier allemaal? Ja, vakken vullen en die helpen mensen. En vind je het leuk om dit te doen? Ja, heel druk, beetje moeilijk, alles goed. Ik verdien zelf mijn geld. En dan, ik ben blij om iets te betekenen voor Nederland. Het komt voor de supermarkt goed uit, want juist in de zomer is het extra druk. Waar de supermarkt voorheen gebruik maakte van arbeidsmigranten, leek ze het nu een goed idee om statushouders aan te trekken. Er komt wel heel wat bij kijken, maar als je dat goed invult en je investeert erin en je zorgt dat je samen beter kan worden, dan loont het zeker de moeite om dit te doen. Daar ben ik er positief over. Nou, we zouden het heel mooi vinden om deze doelgroep, dus de statushouders, vluchtelingen in brede zin van het woord, toe te leiden naar duurzaam en passend werk. En waarbij ook wordt gekeken naar hun achtergrond. Dus een betere match maken, dat is eigenlijk ons doel. Het had wel iets weg van een trapeze-act. Netbeheerder TenneT heeft hoogspanningskabels die over het kanaal door Zuid-Beveland hingen weggehaald. De kabels waren onderdeel van de oude verbinding tussen Borselen en Rilland. Het gaat om een klus op hoogte. De hoogste mast is 100 meter hoog. En er zitten mannen in die mast die die kabels los moeten maken. En die gaan dan over het kanaal door Zuid-Beveland naar de andere kant waar ze verder weg worden gehaald. Het scheepvaartverkeer ligt daar steeds even voor stil, maar dat zijn maar korte pauzes. Het is best gecompliceerd. Hè? Het zijn enorm hoge masten en ook nog eens een keer een heel druk bevaren scheepvaartroute. Dus dat vergt wel de nodige afstemming. Is het riskant, zo'n operatie? Nee, in principe is het niet heel riskant in die zin dat het wel met de nodige veiligheidsmaatregelen natuurlijk allemaal uitgevoerd wordt. Dan zijn er weinig risico's waarop het mis kan gaan. Stroom is er uiteraard vanaf, kabels wegen wel wat, hè? Ja, die kabels wegen zeker wat. Het is nu een nylondraad, de laatste nylondraad die er nog uitgehaald wordt. Maar zeker die hoogspanningslijnen die wegen wel enorm veel. Ja. De masten die overblijven worden komende maand afgebroken.
Ja, vanaf september gaan we in ieder geval de masten hier aan het kanaal gaan we ook afbreken. Elders op het tracé zijn we al een heel eindje op weg eigenlijk met het afbreken van die masten. Die worden in stukjes geknipt en die gaan uiteindelijk naar de recyclage. Met andere woorden, die worden hergebruikt. 2 wandelaars zijn gered uit natuurgebied Het Zwin tussen Retarrangement en Knokke. Omstanders worden gisteravond rond 10:30 hulp geroepen vanuit het gebied. Daarop werden Nederlandse en Vlaamse hulpdiensten gealarmeerd. De KNRM hielp de collega's door het gebied te verlichten. De brandweer van Knokke heeft de wandelaars uit het gebied gehaald. De 2 wandelaars stonden op een zandbank en dachten dat ze waren omsloten door het water, omdat ze niet meer dezelfde route terug konden nemen. Uiteindelijk bleken ze niet geheel omsloten te zijn. De spoorbrug over het Arnherkanaal is vanmorgen als test geopend. De brug is sinds eind juni gestremd voor het scheepvaartverkeer door een defect. Repareren gaat niet snel omdat er onderdelen opnieuw moeten worden gemaakt. Tijdens de test vandaag kwam aan het licht dat de technische storing groter is dan gedacht en dat de stremming nog wel even zal gaan duren. Hoe lang durft ProRail niet te zeggen. In de gemeente Tolen neemt de komende tijd geluiden van vleermuizen op. Dat gebeurt met speciale kastjes aan lantaarnpalen. Vleermuizen maken ultrasone geluiden die door het menselijke oor niet gehoord kunnen worden. Met het onderzoek wil de gemeente niet alleen achterhalen hoeveel vleermuizen er in de gemeente rondvliegen, maar ook welke soorten. Na dit onderzoek wordt een aantal vleermuizen uitgerust met een zender om erachter te komen waar de vleermuizen allemaal verblijven. En nu we het toch over opnemen hebben, ideologisch gezien zijn ze elkaars tegenpolen, de VVD en de SP. Maar in de podcast Het Blikken Torentje lijken de partijen op Schouwen-Duiveland elkaar te hebben gevonden. De podcast wordt gemaakt door de fractievoorzitters Margot Lemson van de VVD en John Schoon van de SP. Samen nemen ze daar de gemeentepolitiek in door. Ik weet nog, het was 's avonds laat, op een zeer onchristelijk tijdstip. En de telefoon gaat, Margot Lemson belt mij. Nou weet ik, zij is een nachtbeest. En ik ook, dat weet zij van mij. En ze zegt, Johnny, we gaan een podcast beginnen. En ik vind Margot gewoon ook echt een gezellig mens. En ze is toch een beetje, weet je, je VVD-tante waar je vroeger met je rapport heen kwam. En dan kreeg je een tientje en een pakje sigaretten van haar, weet je al zo. Sigaretten zou niet zo gezond zijn, hè? Nee, dat kan je tegenwoordig helemaal niet meer zeggen, ja. We merken gewoon, een heel groot publiek vindt politiek gewoon niet interessant en ze vertrouwen niemand. En wij hopen gewoon om dat met de podcast een beetje laagdrempelig te maken. Laagdrempelig, maar ook een beetje leuk en een beetje benaderbaar en dat het weer bij de mensen komt. In hun podcast steken Schoon en Lemson hun verschillen niet onder stoelen of banken. Wat dan ook zo is, dat mensen ook direct mail gaan sturen en appen van... joh Margot, wat is dat? En weet je daarvan? Dat is wel een beetje een VVD-dingetje, hè Margot? Jouw kiezers komen gelijk bij jou op de lijn altijd. Melden. Ja, bij jou niet dan? Nee, nou ja, niet zo direct als bij jou. Ik weet nog wel dat ik een keer ook zo'n foto had gegenereerd met AI van politiebureau Lemson. Weet je al, dat jij als politieagent achter de lijn zit. Inderdaad. De VVD en SP die samen een podcast maken. Het is even wennen. Zeker bij de SP in het begin waren mensen wel een beetje terughoudend van... Margot, waarom ga je nou met de VVD een podcast maken? Dan zeg ik, maar luister, heb je alles geluisterd? Ja. En als ze dan eenmaal hebben geluisterd, dan draaien ze ook wel heel snel bij. Als oppositiepartijen bespreken ze deze keer in de podcast de installatie van de nieuwe wethouders op Schouwen-Duiveland. Wethouder Alwijn van het CDA. Zijn Katen, ja. Zijn Katen. En Jacqueline van Burg van LSD, die haalden allebei niet de volle map. Nee, Ten Katen kreeg 16 stemmen en mevrouw van Burg zelfs 15 stemmen. En er waren er ook nog 10 blanco stemmen. Ja, dus ik vond dat best wel een kras signaal van de gemeente. Ja, dat is wel heel bijzonder ook. Want als je er maar 15 van de 22 binnenhaalt, ja, dat zegt wel wat. Ja. Politiek gezien liggen VVD en SP ook in de podcast soms ver uit elkaar. Bijvoorbeeld over de toeristenbelasting zijn we het heel erg oneens geweest in een aflevering. Maar Margot zet dan noodopvang. Maar dan zetten we gewoon allebei, geven we ons standpunt weer. We zeggen wat we van de ander zijn standpunt vinden. Maar we komen er ook uit van, goh, dit is jouw mening, dit is mijn mening, SP, VVD. Kiezer, het is aan u. Waar vind je elkaar en waar vind je elkaar niet? En dat moet ruimte voor zijn, hè? En dat kan respectvol. Kijk, als je naar de landelijke politiek krijgt, dan gaat het vaak helemaal niet zo respectvol. Maar dat modder gegooid vind ik echt vreselijk in Den Haag. Ja, en wij willen juist laten zien dat dat niet nodig is. Als je op een respectvolle manier met elkaar om kan gaan. Over 2 dagen is het zover, de zonsverduistering. Hoewel de maan in Spanje en IJsland helemaal voor de zon schuift, zal het in Zeeland voor 90% zijn. En voor wie dit bijzondere natuurverschijnsel wil bekijken, kan niet zonder eclipsbril. Maar dan moest je er wel op tijd bij zijn.
Want bij deze opticien was de voorraad er binnen een half uur doorheen. Deze man had net de laatste te pakken. Dat is hem, alsjeblieft. Helaas de laatste, alsjeblieft. En voor wie dit bijzondere verschijnsel niet wil missen, moet zo'n eclipsebril dus hebben. Zonder zijn je ogen kwetsbaar. Zeker, want hij beschermt je netvlies. Dus je kan niet direct langdurig in deze verschijnsel kijken, anders krijg je blijvende schade. En nee, een zonnebril of lasbril opdoen of kijken door een cd helpt allemaal niet. Allemaal niet doen. Ja, ik zou het niet aanraden. En heb je nou geen eclipsebril, dan heb je nog een jaar de tijd er een te regelen. Want volgend jaar augustus is de volgende gedeeltelijke verduistering. En de volgende bijna volledige verduistering is pas in 2081. Dus tijd zat. Het begon uitbundig zonnig, maar in de loop van de dag kreeg bewolking de overhand. Bij een noordwestenwind werd het maximaal 25 graden. Morgen meer zon, wel wat kleine stapelwolken. Bij een noordoostenwind wordt het dan maximaal 26 graden. Vanaf woensdag wordt het weer een stuk warmer met temperaturen rond de 30 en helder. Wel weer perfect weer voor de zonsverduistering. Donderdag nog warmer met temperaturen ruim boven de 30 graden. Ja, dat wordt weer smelten dus. Tot zover in ieder geval deze Zeeland-uur van vandaag. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. Voor u in ieder geval een fijne avond. Graag tot morgen.